kasteel op de Hasselt, daarover zijn heel veel mensen verbaasd. Die hebben nooit geweten dat er hier op de Hasselt ooit een kasteel gestaan heeft. En toch is het zo, vanaf plusminus 1450 tot 1859 heeft hier op de Hasselt een kasteel gestaan waar diverse verschillende adellijke families in gewoond hebben gedurende die tijd. Zij hadden alle rechten, zoals men dat hij noemt, over de heerlijkheid van Tilburg en Goorlen. Hun waren de bestuurders van dit grondgebied in feite. Het is een project door bewoners en voor bewoners. En dat is ook in deze situatie van de expositie helemaal van toepassing. Want de foto's die ik hiervoor gebruik zijn afkomstig van Huub Teurlings. En Huub Teurlings, dat was een bewoner in de Van Bijlandstraat die naast de fabriek van Pessers woonde. Dus die heeft in die periode dat Pessers afgebroken werd hele mooie foto's gemaakt die we hier nu kunnen gebruiken. Maar hij heeft ook de opgravingen nadien, die heeft hij ook heel mooi op beeld vastgelegd. En dat geeft dus een heel bijzonder beeld van de opgravingen in 1979 en 1980 door de stadsarcheoloog Stoepker. De expositie die blijft nog 4 weken en op 2 en 10 mei dan is er een rondleiding, een toelichting op de expositie en vervolgens een rondleiding naar het kasteel, naar de kasteelhoeve. Maar we bezoeken ook de expositie hierboven op de tweede etage van het wijkcentrum De Poorten die permanent bezocht kan worden.